Dit programma wordt u aangeboden door Centerparks. Ja, je bent weer terug bij Thuis in Limburg. Ook vandaag vanaf Centerparks Erperheide in Peer. Ja, dit is natuurlijk de dag waarop de Olympische Spelen beginnen. En dan kunnen we niet achterblijven. En dus hebben we een van de grote iconen van de Limburgse sport hier aan tafel. Anne van der Leijden, hartelijk welkom. Mooie introductie, Boer. Ja, toch? Dat mag je ook bogen. 3 keer Olympische Spelen. Dus, ja, klopt. Daar gaan we zo meteen uitgebreid over praten. Het mooie is denk ik dat je deze week niet van de buis te slaan was, zo ongeveer. Een heleboel mooie documentaires over jouw carrière. Ook wat reclames, maar daar praten we niet over. Ja. Maar met name de documentaire waarin jij jouw oude tegenstander Félix Savon ging opzoeken. Die was fantastisch, denk ik. Ook voor jou. Ja, heb je hem gezien? Uiteraard. Ja, nee, het was goed en heel veel goede reacties op. En voor mij en voor Savon was het een mooi moment. Na 20 jaar om elkaar dan weer te treffen in Cuba. Ja, dat is veel duidelijk geworden. Dat is ook veel duidelijk geworden. Leg het heel even uit. 20 jaar geleden, jij stond in Seoul op de Spelen. 20 jaar geleden, de laatste Spelen Barcelona. Oh, sorry, Barcelona. Barcelona, 92. In de halve finale weer tegen Savon, mijn laatste toernooi. De man waar je altijd tegenaan bokste. En 7 keer tegen gebokst, 7 keer van verloren. En ook die laatste wedstrijd. Het is mijn allerlaatste gevecht geweest. En we wilden elkaar nog een keer ontmoeten. En is met hem bespreken van hoe heeft hij die carrière ervaren en hoe heb ik het ervaren. Ja. En het was een hele mooie documentaire. En echt een mooi bewaarstuk voor mezelf ook. Ja, want dat is ook een droom voor jou altijd geweest, hè? Om nog eens een keer met hem bij te praten eigenlijk. Ja, voor mij was dat toch wel een moment om eigenlijk een bevestiging te zoeken van wat ik eigenlijk al dacht. Dus de analyse die ik voor mezelf heb gemaakt. En welke bevestiging bedoel je? Van hoe ik ernaar gekeken heb. En de eerste bevestiging is dat hij heeft een niveau van excellentie bereikt. Ik was de beste van de rest. Nummer 2, de beste van de rest. En hij had een niveau van excellentie. En het zijn een aantal topsporters die dat hebben uit de geschiedenis. Serge Bouka, Muhammad Ali, Pelé. Weet je wel, dat zijn mensen die het niveau van excellentie halen. En ik zat daar net onder. En dan vraag je je af en toe wel eens af van waardoor komt dat? En als je ziet hoe groot Cuba is met boksen, dat wist ik al, maar nu heb ik dat ook duidelijk zelf ervaren. Gezien, gevoeld en ook gehoord. Alle zintuigen. En boksen is daar nummer 1 in Cuba. En wat voor ons voetbal is in Cuba is boksen. En honkbal. En dat is ook de reden waarom ik het steeds net niet gehaald heb. En omdat hier de sport eigenlijk te klein was, om het maar zo te zeggen. Ja, de sport was hier te klein. En ik heb het best uit mezelf. Ja, ook de intentie waarmee je bokst is ook wel belangrijk. Want de wil om te winnen. Mijn intentie was de wil om te winnen, het beste uit mezelf halen. En ik wilde wereldkampioen worden, olympisch kampioen worden. Gaan voor het allerhoogste. En Savon, en dat ga ik je nu vertellen. Omdat Savon, en dat kwam daar mooi naar voren, die zei: winnen of sterven. Winnen of sterven. En met die intentie. Dat is het verschil. Right. En dat is dat kleine verschil waardoor ik net de beste van de rest ben geweest. Ja. En dat is een mooie conclusie. En dat moet je dan ook kunnen accepteren. En dat heb ik al heel lang geleden heb ik dat gedaan. Eigenlijk vanaf het begin, toen ik in 92 ook ben gestopt, kon ik heel snel mijn focus richten op mijn maatschappelijke carrière. Ja. Je bent een verstandige jongen. En dat was ook wel een verschil met Savon, als ik het zo zag. Savon is eigenlijk doorgegaan tot dat niet meer ging, om het dan maar zo te zeggen. Je merkt daar nu dagelijks nog de naweeën van. Hij was ook niet zo heel erg lekker wat dat betreft. Je bent fris. Je hebt altijd gezegd, mijn hersenen zijn nog goed. Ik heb me laten onderzoeken. Ik ben nog fit. Ja, ik ben nog fit, ik ben nog gezond. Natuurlijk heb ik wel wat fysieke mankementjes. Maar die heeft hij ook, intensiever dan mij. Maar zijn hele hand stond bijna scheef, zou ik bijna zeggen. Hè? Maar dat komt voort uit het feit dat, en dat komt in de reportage ook wel naar voren, van maar een vraag naar jou. Ik heb 254 wedstrijden gebokst. 254 wedstrijden. In 12, 13 jaar tijd. Hoeveel wedstrijden heeft Savon gebokst, denk ik? Geen idee, maar een veelvoud ervan, denk ik. 450. Kijk. En dat is ontzettend veel. Maar je was slim wat dat betreft. Je bent gestopt op het moment waar je dacht van, ik heb nu het maximaal haalbare bereikt en ik ga niet mijn lichaam kapot boksen. Nee, ik had 3 Olympische Spelen gehad en ik dacht toch inderdaad van, er komt ook een leven na de sport. En toen ben ik gaan studeren sportmanagement in Groningen. En toen heb ik daar eerst mezelf op gericht en 2 jaar later heb ik ook duidelijk echt definitief de keuze gemaakt. Ik ga niet meer de ring in. Ik ben nu fit, ik ben gezond, er komt een andere toekomst. Ja.
En Savon is langer doorgegaan. Daardoor ook 3 keer Olympisch kampioen geworden. En hij is wat jonger dan ik. En dat is een keuze die hij gemaakt heeft. En inderdaad, zijn fysieke mankementen zijn wat meer dan die van mij. Maar dat heeft ook 200 wedstrijden meer gebokst dan ik. Genoeg over Savon. We gaan het hebben over jou, want je bent oud-Olympiër. Ik denk een gedachte en een gevoel wat je hele leven niet meer uit je lichaam gaat. Kun je proberen uit te leggen aan ons stervelingen die daar nooit zijn geweest, wat die Olympische Spelen zo apart maakt? Diepe zucht. Grootste sportevenement ter wereld. Waar ongelooflijk veel culturen, mensen bij elkaar komen om uit te maken wie de sterkste is, de slimste, de snelste. En ongelooflijke competitie, maar ongelooflijk veel respect ook van elkaar. Op het einde aan de finishlijn heeft iedereen toch respect en gaat de beste met de hoofdprijs naar huis. En de ander ook, en het beste uit zichzelf gehaald. Ja. Vanaf vandaag gaan wij alles zien over de Olympische Spelen. Kun je mij iets vertellen van wat wij niet gaan zien? Hoe het daar is om daar als sporter rond te lopen en waar niemand een besef van heeft van hey, let op, dit is ook de Olympische Spelen. Ja, de Olympische Spelen, het Olympisch dorp, dat blijft toch het dorp, dat blijft gesloten voor de grote kijker. Is dat alleen maar feesten en partijen? Want nee, daar zie je zeker nu. Is ongelooflijk iedereen 100% gefocust, geconcentreerd op zijn proces. Want iedereen moet nog een topprestatie gaan leveren, hè? Vanaf vandaag. Hè? En, nee, maar je kent ook de verhalen van er gaan 600.000 condooms daarheen. Dus... Nee, maar wat je ziet, hoe langer het proces duurt, hoe langer de Spelen duren. Naar de finishstreep toe gaan. Hoe meer sporters klaar zijn met hun actief. Die gaan feesten, die hebben 4 jaar gewerkt. Dan gaan ze los. Ja. Dan gaan ze los. En dan komt alles naar voren toe. En er gebeuren allerlei dingen. En vandaar ook die condooms. Ik wil niet naar die condooms zien, maar wat heb jij daar allemaal beleefd toen in de feestelijke sfeer? Erkenning, waardering. Collega's sporters. Maar ook teleurstelling. Hè? Omdat een derde brons is anders dan de eerste brons. En je leert andere sporters kennen. Over de hele wereld. Het is, zijn er banden ontstaan voor jou bijvoorbeeld? Zijn er mensen waar je nu contact mee hebt? Die je nu nog volgt op het internet bijvoorbeeld? Er zijn wel contacten bij de mensen die je nog kent en die je herkent. Van het hockeyteam dames en heren, daar heb ik nog wel wat goede contacten mee. En ook boxers. Niet echt zo waar je echt dagelijks bij thuis komt, maar wel de respect en de waardering. En dat je elkaar volgt, hoe mensen zich ook na die sportieve carrière verder ontwikkelen. En dat is altijd interessant. En die sportcarrière, het Olympisch dorp wat ik daar heb meegemaakt. Het Olympisch bloed stroomt nog steeds door mijn aderen. Jazeker. Omdat dat is voor mij het fundament geweest voor de persoon die ik uiteindelijk ben geworden. Dat is voor mij 20 jaar geleden. Maar het zit nog altijd in me verankerd als iets positiefs. Waar ik nog steeds inspiratie uit haal om de dingen te doen die ik nu doe. Ja. Je gaat nu ook naar de Olympische Spelen. Je pakt straks je koffers. Wat ga je daar doen precies? Ik ga er voor een aantal bedrijven naartoe. Ik doe heel veel trainingen, lezingen. En ik maak de link tussen sport, business, sport en persoonlijke groei. Dat ga ik daar doen. Ik ga daar heel veel. Ik ga een wedstrijd bezoeken. En ik doe nu een hele mooie commercial. Waar ik de naam niet van zal zeggen. Maar je ruikt lekker? Maar het ruikt lekker. En het is heel goed voor je huid. En voor dat bedrijf ga ik ook 10 dagen met mijn gezin. En daar gaan we wat doen voor hun klanten. En daarnaast heel veel wedstrijden bezoeken. De Nederlandse en zeker ook de Limburgse sporters. Ja, wie ga je volgen? Met wie ga je met extra belangstelling? Juri Verlinde natuurlijk. Zwemmer. Het zwemmen. En ik ben een van de grootste fans. Niet de grootste, ik wil zeggen de grootste. Fan van Maartje Palmer. Ja? Wat vind je zo goed aan haar? Even los dat ze de beste hockeyster ter wereld is, dat weten we allemaal. Maar... Haar schoonheid. Maar niet alleen haar uiterlijke schoonheid, ook haar innerlijke schoonheid. Zo ongelooflijk gepassioneerd met sport bezig. Met die Spelen. Belangrijke pion natuurlijk ook in het Nederlands hockeyteam. Ja. En daar mogen we als Limburg trots op zijn. Dat we zo'n dame hebben die vol passie, vol overtuiging voor Olympisch goud gaat. Ja. En daar geloof ik ook in. En het zou mooi zijn als ze het goud ook mee naar Limburg neemt. We hebben nu een sporter of 16 die meegaan naar Londen. Ook voor de Paralympics meegerekend. Dat zijn er wel minder dan in jouw tijd, hè? In mijn tijd hadden we wat meer... Zeker ook van de valide sporters. En de invalide sporters is altijd hoog, ook Limburg. En iets minder. Dus het is wel goed ook voor de topsoorten in Limburg om dat op te pakken. Om zeg maar die groep van sporters die gaan om dat breder te maken. Maar dit is weer echt
een moment waar we ons met z'n allen aan vast kunnen houden. Hoe mooi sport is en wat sport voor mensen kan betekenen. Ja. Dus ook in Limburg. Dus laten we dat oppakken als stimulans, als motivatie, als motor om jeugd met sport in contact te brengen en in beweging te krijgen. Zijn er uit de tijd toen jij ging, bijvoorbeeld Guido Gursen, de volleyballer was er ook bij, zijn er nog meer sporters waar je nu nog contact mee hebt of die je nu vaak ook tegenkomt omdat ze ook, net als jij, lezingen geven over wat ze allemaal hebben meegemaakt? Ja, de landelijke dan. Zeker in het judo, zeg het eens. Huizinga. Ja. Mark Huizinga, ja, er zijn er ontzettend veel. Ik ga dadelijk natuurlijk mensen vergeten. Maar is er iemand waar je echt een band mee hebt? Mark Lammers natuurlijk, die heel veel doet. Waar ik echt een band mee heb, de volleyballers. Zwerver, Blanchet, daar heb ik nog goede contacten mee. Ja. Natuurlijk Floor-Jan Bovenlander, de hockeyer. Die zit ook bij Right to Play, een organisatie waar ik ook actief bij ben. Ja, gaan mensen vergeten. Maar goed, in ieder geval meer. Maar heel veel verschillende. Dus, je zou eigenlijk ook nog als trainer-coach kunnen zijn gegaan. Want je hebt afgelopen jaar Anoushka Fontijn begeleid. Ja. Die heeft het helaas niet gehaald, hè? Heeft het niet gehaald, nee. Heeft ook op het laatste moment andere keuzes gemaakt. Qua coaching en begeleiding. We hebben haar in een traject hebben we haar begeleid. Zeg maar die laatste periode. Tot haar laatste kwalificatietoernooi toe. Toen heeft ze andere keuzes gemaakt. Klikte het niet of moeten we dat zien? Ja, het klikte wel, maar er zat niet de overtuiging in de visie en de lijn die wij dachten neer te zetten. En dat is een heel lang verhaal. Maar ze heeft een traject doorgebracht met haar persoonlijke begeleider, haar man, die ook haar coach is. Dat traject, daar hield ze zich constant aan vast. Vanuit de bond kwamen daar wat strubbelingen en problemen mee. Maar een lang verhaal kort te maken, de overtuiging was er niet dat wij haar het beste konden begeleiden. Ja. En toen hebben we met z'n allen gezegd van, hey, laten we dan, kies jij een andere richting. Wij hebben je tot zover geholpen. En het eindelijk resultaat is, no hard feelings dat ze niet gehaald heeft. En, hoe is het met de boksport nu? Want na jou en na Regilio Tuur is het een beetje gestokt. En het schijnt niet echt een ommekeer in te zitten. Ja, maar dat is... Ik heb wel een bepaalde lijn en een bepaalde gedachte daarover. En dat wordt niet echt omarmd door het Nederlands boksen in zijn totaliteit. En ook door Anoushka niet. Dus maar wat moet er anders? Het anders is, om in grote lijnen te spreken, er moet meer professionaliteit zijn. Mensen moeten echt 100% alleen maar bezig zijn met die sport. En kan dat in Nederland? Dat kan in Nederland, dat zie je. Dat zie je ook in andere takken van sport. En in het boksen geloof ik. En dat vertel ik met 100% positieve intentie. Maar dat, op het gebied van technisch-tactische vaardigheden. We hebben top en goede trainers in Nederland. Maar er zou een echt top trainer uit het buitenland moeten komen die onze trainers nog beter maken. En dan maken we ook de boksers beter. En 20 jaar niemand op te spelen. En dan kun je zeggen, ja, Sovjet-Unie is uit elkaar gevallen. Meer landen, meer concurrentie. Nee, ga nou eens uit van je eigen kracht. Je moet zo sterk zijn tot je het uiteindelijk wel haalt. Mm-hmm. En dat hebben wij ook gedaan in de jaren 80. En daar moet een betere lijn, meer visie, meer professionaliteit. En vooral een visie op het gebied van hoe je bokst. En hoe je iemand op een hoger niveau brengt. Daar moeten we met z'n allen aan werken. Ja, en nog een schaaltje kleiner, op Limburgs grondgebied. Jouw oude club, de amateur, die bestaat nog steeds. Ja. Zit daar bijvoorbeeld nog veel talent? Of zit er überhaupt in Limburg nog veel bokstalent? Ja, weet je, de amateur uit Münstergeleen, die hebben veel goede boksers voortgebracht. En ik kom er ook vandaan. En dat waardeer ik. Ik vergeet dat nooit. Daar ligt toch altijd mijn fundament. En heel veel boksers zoals Gaar Haan, de broers Huveneers, de broers Tummers, dat zijn jongens die mij toch groot hebben gemaakt. Maar zit er talent? En daar zit talent. Maar wat ik weet van de amateur uit Münstergeleen bijvoorbeeld is dat heel veel mensen en ook jeugd recreatieboksen doen. Om gewoon fit en gezond te zijn. Dat is een hele goede keuze. Maar de mensen die echt vanuit een 100% gepassioneerd en gemotiveerd zijn om wedstrijdsport te doen, dat wordt steeds kleiner.
Omdat er zoveel andere dingen te doen zijn. De wereld is veranderd, hè? Ja, de wereld is veranderd op dat gebied. Dus ja, die talenten die er komen zullen heel zuiniger moeten zijn. Maar laten we hopen dat snel een groot talent uit Limburg, vanuit de amateur of welke andere club dan ook zal omhoog rijden. Terug naar de Olympische Spelen, want je gaat natuurlijk, wat je niet kunt bezoeken, ga je natuurlijk voor de televisie aanschouwen. Ben je iemand die dan de hele dag door dat ding aan heeft staan en alle sporten helemaal volgt? Ik volg het in Londen zelf. Ik ben er live bij aanwezig, maar ook als ik terugkom. Ik zal het voor 100% volgen. Ik ben echt gepassioneerd. En behalve boksen, welke wedstrijd of welke het koningsnummer, bijvoorbeeld de 100 meter sprint? Hockey, atletiek. Dat ga je allemaal... Dat ga ik allemaal bekijken. Hockey, atletiek. Ik wil iets doen met waar de Nederlanders actief zijn. Beachvolleybal. Ja, ook. Dus ik zoek het wel op. Ik probeer te kijken waar nog mogelijkheden zijn om te gaan kijken. Ja. We begonnen dit verhaal met dat we zeiden van er is veel aandacht deze week voor jou geweest met allerlei documentaires. Hoe voelt dat om na 20 jaar die oude verhalen weer te vertellen? Je hebt ze natuurlijk vaak genoeg verteld. Is er nog steeds een stukje herkenning of heb je zoiets van nou weten we het allemaal wel met Savon en alles? Ja, nee, die Savon is wel goed om een keer nog terug te halen. En omdat je dan nu naar details gaat, naar andere punten. Omdat het grote verhaal, dat kennen mensen wel. Maar kijk, de Spelen waar we het nu over hebben, dat zijn dingen waar ik niet echt nog veel over gehad heb. En nu voor de Limburgse buis. En dat is gewoon goed om dat soort dingen te doen. Omdat sport een ongelooflijk middel is om mensen in beweging te krijgen. Om mensen te stimuleren. Om mensen fit en gezond te houden. En daar kun je niet lang genoeg over praten. En mensen die spiegel voorhouden, dat mensen daar ook mee bezig gaan zijn. Ja, het Olympisch podium is een mooi podium om inspiratie op te doen. De kapstok vooral. De kapstok, zeker. Ten slotte, over het boksen. Wie gaat straks de Olympische gouden titel halen? En wie moeten wij allemaal straks zien? Bij het boksen... Ja, het is jouw vakgebied. Dan kun je niet zeggen dat ik een rare vraag stel. Ja, mannen weet ik niet. Bij de dames, zeg even bij Noeske van Tuin, 75 kilogram. Wie staat de favoriet? Moet ik mijn vrouw even vragen, hoor. Maar is er niet iemand waarvan je zegt van, daar gaan wij over 3 weken... Ja, tuurlijk. Wat we in de gaten moeten houden is Katie Taylor. Katie Taylor. 60 kilogram uit Ierland. Een dame in de 60 kilogram die gaat echt voor Olympisch goud. En dat is de afgelopen 10 jaar de grootste damesbokser die zich ontwikkeld heeft. Okay. Katie Taylor uit Ierland. Kijken. We gaan er volgen. Mag ik jou zeer hartelijk danken dat je hier aanwezig wilt zijn. Veel plezier ook in Londen. En kom graag nog een keer terug. En dan praten we zeer zeker nog een keer verder over al die mooie medailles. Absoluut. Dankjewel. Zeker, dank je. Ja, Anne van der Leijden en de Olympische Spelen. We gaan er even terug naar onze gemeente van de dag. En dat is vandaag Lanaken. We gaan naar Oud-Rekem. Ook dat heeft een gouden medaille verdiend. Namelijk vorig jaar werd Oud-Rekem gekozen tot het mooiste dorp van Vlaanderen. Hier in het Belgische plaatsje Oud-Rekem komen jaarlijks heel veel toeristen. Zelfs zoveel dat ze er een speciaal VVV-kantoor neer hebben gezet. En het is zelfs uitgeroepen tot het mooiste dorp van Vlaanderen. Ja, dan wil ik natuurlijk ook wel weten wat er allemaal te doen is. Hallo. Goedemiddag. Hey, ik ben hier totaal niet bekend in de omgeving, maar ik heb wel gehoord dat dit het mooiste dorp van Vlaanderen is. Dus kunt u mij misschien meer vertellen hierover? Nou, je bent inderdaad de gast in het mooiste dorp van Vlaanderen, Oud-Rekem. En om Oud-Rekem te verkennen wil ik je graag deze wandelroute adviseren. Dit is de monumentenroute van 2,2 tot 2,5 kilometer lang. Ze vertrekt bij nummertje 1 en dat is hier pal voor de deur. Kijk aan. Ja, je volgt gewoon de rode stippenlijn en dan wijst het zich vanzelf uit. De nummertjes stemmen overeen met de bezienswaardigheden die je onderweg zal aantreffen. Ja, en dan vind ik hier extra informatie. En dan vind je extra informatie over. Maar alvorens te vertrekken heb ik nog een tip voor jou. Ja? Oké, dat is goed. Ik ben benieuwd. Hier staan we bij de spiegelmaquette over Oud-Rekem. En deze maquette geeft Oud-Rekem voor in 1600. Ja. Maar ook in 1800. Zo. Dat is mooi. Op die manier kan je zelf ontdekken wat het verschil is tussen Oud-Rekem in de 16e eeuw en Oud-Rekem in de 18e eeuw. En je gaat onmiddellijk opmerken dat er aardig wat verschil is. Absoluut. Even kijken. Ah, dit zijn dan de spijkers die we moeten volgen, toch?
Dit zijn de inox spijkers die in de stoep en wegrand zijn aangebracht en die je volgt en die je dan automatisch de wandeling doorheen het stadje aanduiden. Dus die kant op. We gaan die kant uit. Super. Nou, hier heb je dan de Uikhoverpoort. Ja. En de Uikhoverpoort kreeg die naam omdat het een poort is die toegang heeft tot de stad, komende vanuit de richting van Uikhoven. Leuk hierbij is dat dit één van de 5 overgebleven stadspoorten is uit die tijd. Dus je had vroeger 5 stadspoorten en eentje Dit is daarvan... de enige die Dit is de enige die over is gebleven. Dus, en die houden ook mooi intact. We gaan hier eens een kijkje nemen in deze kerk. Dat is de voormalige parochiekerk van Rekem, de kerk Sint-Pieter. En uit welke tijd stond deze kerk? Wel, deze kerk is gebouwd in 1704 en het is dus de laatste parochiekerk van Rekem. Dus ze heeft dienst gedaan tot, ik denk, 1956 als parochiekerk en daarna is de parochie verhuisd naar meer het centrum van Rekem. De museumkerk is ingericht als museum en je krijgt hier informatie over een aantal religieuze thema's, zoals onder andere geboren worden en gedoopt worden, je communie doen, huwen en natuurlijk ook helaas, maar het is voor iedereen zo, sterven. Ja. En aan de hand van de panelen die aan onze linkerkant staan opgesteld, wordt dat hele verhaal stap voor stap uitgelegd. En heeft dit gebouw nou ook meerwaarde gehad om uitgeroepen te worden tot het mooiste dorp van Vlaanderen? Uiteraard, zulke kerk als patrimonium helpt natuurlijk. De mensen komen graag kijken naar zulke mooie kerk. Heel bijzonder is ook vooraan in het koor de trompe-l'œil, zoals men dat met een chic woord noemt. Ja, je merkt dus dat het een gezichtsbedrog is, want men heeft een koor geschilderd, terwijl het eigenlijk een vlakke muur is. Oh ja, by the way, ja. Hou jij van dieren? Ja. Dan heeft ze een schot in de roos. Oh. Ik weet niet om wat voor dieren het gaat, maar ik heb zo'n vermoeden dat het om paarden gaat. Dat heb jij ontzettend goed geraden, want bij Toerisme Lanaken verhuren we ook huifkarren. Je kan via Toerisme Lanaken een huifkar huren voor een dagje uit met paard en kar. Het vertrek is morgens om 9:30, 's middags ben je terug rond 1 uur of 2:30, 3 uur. Voor 's middags echt mooi een hele dagvulling. Het is ongeveer een hele dag gevuld. Voor 's middags heb je ook je eigen picknick mee. Vader, moeder, vrienden, vriendinnen op de kar, samen een dagje uit met de huifkar doorheen de Lanakense bossen en omgeving. Maar er zit niemand bij, dat is echt puur... Het leuke aan dit verhaal is dat jij zelf de paarden mag sturen, dat jij zelf mag mennen. En geloof me, dat is echt de moeite waard. En dat gaat goed? En dat gaat goed. Nou, ik ben benieuwd. Maar ja, nou ik hier toch ben, kijk, ik wil eventjes naar die paardjes toe. Doe dat. Dus bij deze nogmaals hartelijk dank voor de mooie rondleiding. En veel succes met de rondleidingen die nog gaan komen. Graag gedaan. Hopelijk jij nog een keer terug bij ons in het mooiste dorp van Vlaanderen. Of ik bij jou. Vast wel. Goed zo. Dankjewel. Hoi, hoi. Ja, dat was Lanaken. En zometeen komen we nog een keer terug bij onze gemeente van de dag. En bezoeken we weer een van die mooie plekjes waar je zeker naartoe moet. We gaan nu door van de stad van de dag naar de artiest van de dag. En dat is niemand minder dan Henny Thijssen. Henny, welkom. Goeiedag. Volgens mij heb je al een wereldreis achter de kiezen om hier te komen, hè? Nou, nee, valt wel mee. We hebben wel eens verder gereisd, maar inderdaad. Maar je komt uit? Enschede. Enschede. Ja. En dan helemaal naar Peer? Ja, via Duitsland. Wel knap gevaarlijk voor zigeuners, maar ik bedoel... Ja, zigeuners. Je zei zelf vooraf, ik ben geen zigeuner, maar ik voel me het wel. Ja, ik heb heel veel met zigeuners op. Ja. Ik bedoel, sowieso met de muziek, maar ook een bepaalde mentaliteit.
En ik weet wel dat dat een beetje slecht ligt met al die Roma's nog in de buurt. Maar Kobus is een Sinti-zigeuner, dus toch wel heel wat anders. Ja, maar hoezo dat leven van een zigeuner? Je hebt trouwens het liedje ook zelf geschreven, Leven als een zigeuner. Ja, nou, het heeft meer te maken met de mentaliteit, de manier om vrij te zijn. Daar ook je best voor te doen om dat te blijven. Niet in een bepaald stramien zitten van huisje, boompje, beestje. En de humor is fantastisch. Ja, je refereerde er zelf al aan. Hier vlak in de buurt daar zit een groot kampement eigenlijk van Roma-zigeuners. Die zijn op doortocht. Die zitten hier al een week en de gemeente vindt helemaal niks. En de omwonenden vinden helemaal niks. Niemand vindt het erg. Of niemand vindt het natuurlijk leuk dat een groep mensen ergens neerstrijkt waar je geen pijl op kunt trekken. Kun je er iets van begrijpen van die reacties van die mensen? Ja, ik kan het wel begrijpen, maar ik vind het voor die Roma's ook wel weer heel erg. Ja, want die komen vanuit een bepaald milieu, hoe ze zijn. Ja, hoe moet je dat veranderen? Ik bedoel, dus 1, 2, 3, dat duurt generaties voordat die mensen ook ergens weer gesetteld worden. Ja. En dat het dan weer, zoals de Sinti's ooit zijn begonnen, ook op die manier weer verder gaat. Ja. Je hebt ooit gezegd van, ik had eigenlijk jaren geleden, decennia lang geleden geboren moeten zijn en met paard en wagen moeten rondtrekken. Dat was mijn leven geweest. Ja. Verklaar dat dus. Ja, nou, ik vind eigenlijk het hele computertijdperk vind ik niks. Het is heel erg handig, zeggen ze, en het is heel erg beter geworden allemaal. Ten eerste vind ik het heel erg bedreigend, want ik denk dat er oorlogen door kunnen komen. Maar ja, dat is iets politieks. Daar wil ik mijn eigen gedachten over. Voor de muziek kan het ontzettend voordelig werken. Je kunt eerder je producten maken, het kan allemaal veel sneller. Maar ik hou toch meer van de ouderwetse methode van gewoon opnemen en zingen. En het liefst allemaal tegelijk. Laten we het over je muziek gaan hebben. We hebben heel veel Hollandse zangers hier gehad in het verleden ook. En die zingen allemaal over de lach en het feest en de joligheid. We hebben nu hier iemand zitten die ook zingt over een traan. Ja, ik maak heel veel liedjes voor andere mensen. Je weet dat ik veel van schrijf. En die hebben allemaal wel met een bepaalde plezierigheid te maken, omdat die mensen inderdaad in dat segment willen scoren. Maar ik vind dat het leven niet alleen bestaat uit dat soort werk. Het moet ook een balans hebben dat het inderdaad ook wel eens gaat over de dingen die echt gebeuren, die minder plezierig zijn. Je hebt pieken en je hebt dalen. Ja, en dat is op dit moment is dat zo'n stuk minder geworden dat de dingen worden gemeden wie eigenlijk over het echte leven gaan. Dus de balans is helemaal weg van het volkslied. Ja. Je hebt een nieuw album uit. Dat gaat over het ware leven. Ja, Mijn bloeiend hart. Dat zegt het al een beetje. In de volksmond... Bloeiend, niet bloedend. Ja, bloedend is wat anders. Maar ik bedoel eigenlijk... In de volksmond zegt iedereen van ik bloei. Oei, ik bloei. Mm-hmm. Maar daar bedoel ik er niet helemaal mee. Want er staan ook dingen op waar we tegen te maken hebben met dat het ook open kan gaan. Ja, laten we beginnen met de mooie nummers op de cd. Wat is jouw persoonlijke favoriet? Ja, ik vind bijvoorbeeld Ga, wat ik erop heb gezet, wat ik geschreven heb voor André. Dat is de demoversie zoals die naar André heen gegaan is. Ja, dan moet je even uitleggen, want je had een goede band met André Hazes. Ja. Je hebt ook voor hem geschreven. Ja. En dit liedje Ga, wat was daarmee aan de hand? Nou, dat was het eerste liedje wat ik schreef voor André. En dat is een beetje verzopen. Dat liedje doordat Zij gelooft in mij, die documentaire kwam. Ja. En, dus dat liedje is een beetje blijven liggen. Qua bekendheid is het nog niet zo groot dat het heel iedereen kent zoals Zij gelooft in mij. En niet dat ik dat pretendeer dat het zo moet worden, maar ik vind het wel jammer dat het dus niet meer gezongen zal worden door André. En André, er zijn nog geen beelden van dat André het zingt. Maar er zijn weer heel veel mensen die het weten, dat André het gezongen heeft. Dus wordt vaak gezegd van ja, nu doe je iets van André. Maar dat is niet waar, want ik heb het liedje geschreven. Ghetto Hupping heeft toen de arrangementen gemaakt. En wat fantastisch gelukt is trouwens. En in die versie, zo is hij naar André heen gegaan. En André heeft het zo op die manier gehoord voor de eerste keer, het liedje. En zo staat het ook op het album. Ja, maar dat is voor jouzelf ook nog een extra bijzonder liedje. Want het gaat eigenlijk ook over jouw overleden dochter. Nou, Ga, dat heeft met heel veel dingen te maken. Ga, dat heeft te maken met heel veel dingen die te maken hebben met vaarwel zeggen. Afscheid nemen van mensen. Waar jij op bedoelt is het liedje Zie een engel die lacht. Ja. En dat gaat eigenlijk over mijn dochter. En dat had ik geschreven in die tijd voor Mick Harren. En toen zong ik niet. En toen in die tijd met André zong ik ook niet. Want ik zing sinds 4, 5 jaar weer. En ik vond dat jammer dat Mickey dat liedje nooit zong. Het is een cover van Robbie Williams. Maar ik heb er een tekst op gemaakt. En het gaat over een onderwerp. Ja, dat lijkt heel erg. Maar eigenlijk is het een heel mooi onderwerp. Het gaat over het moment van overlijden van mijn dochter. En ja, was ernstig ziek? Ja, was ernstig ziek. En op dat moment dat ze overleed, leek er net of er iets was
waar ze naartoe lachte en alle leed kon vergeten en alle pijn die ze had gehad. Dat er iets wachtte en dat er een engel was die naar haar lachte. En vandaar dat ik dat nummer niet wou hebben, dat Mick dat niet meer zou zingen. Maar meer dat ik gewoon wou hebben dat het liedje ook bodem moest krijgen. Vandaar dat ik het in mijn repertoire heb opgenomen. Het lijkt me ontzettend zwaar om dat dit te zingen, te schrijven. Nou, het is het enige liedje wat ik wel kan zingen over mijn dochter. Omdat dit toch wel een hele... Ja, dit heeft toch wel ergens een andere... het heeft iets anders. Dus dat lukt me nog wel, dit. Ja. Ja. We gaan naar de positieve kant. Ja. Leef als een zigeuner. Iedereen kent het nummer. Je zingt het niet zelf. Althans, je hebt het geschreven voor iemand anders. Ja. Maar het is wel degelijk jouw product, toch? Ja. Ik zing het ook zelf nu. Het zit in mijn repertoire. Ik heb het ook op mijn album gezet, Levensecht. Het is een andere uitvoering dan van Frank. We gaan hem dadelijk horen. Ja, en ik heb er iets anders van gemaakt. En dat liedje, dat paste meer wel in het repertoire. En de meeste dingen die ik schrijf voor andere mensen, dat past niet zo in mijn repertoire. Maar liedjes alle André Hazes en dit past er wel toevallig in mijn repertoire. Dus dat heb ik er wel bij gedaan. Ja, maar iedereen zong het, dus waarom ik niet? Zo is dat. Je loopt al heel lang mee, ik geloof al ruim 30 jaar. Ja. Speelde vroeger in een bekende pop-rockband. Ja. En heb daarmee zelfs nog deelgenomen aan, mogen we zeggen, het Alternatieve Songfestival. Ja, in Bratislava. Dat is heel lang geleden. Ja. Praat de jaren midden 80 geloof ik ergens. Ja. En met goed gevolg, want waar Nederland het de laatste 20 jaar nooit meer heeft gepresteerd, heb jij daar onder andere de eerste prijs gehad. Ik geloof dat wie voor mij was Albert West. Die werd 5e geloof ik toen. En ik ben 3e geworden bij de vakjury en eerste kreeg de persprijs. Leg nog even uit wat voor een songfestival was dat, om te praten over de tijd dat het IJzeren Gordijn nog bestond. Ja, dat is meer een tegenhanger van wat er hier gebeurde aan Eurovisie Songfestival. Dat wouden hun ook doen met hun eigen landen, wie dus allemaal mee wilden doen. En dat waren heel veel landen. Er zat Cuba bij, Amerika zat erbij en zo. Dus dat was een heel select publiek of gemoleerd publiek of artiesten. En het was erg bijzonder om mee te maken. Ik ging er ook heen op een manier van, het kan me niet schelen waar ik eindig. Ik hou helemaal niet aan wedstrijdverbanden om dingen te doen. En zo heb ik het ook niet ervaren. Het maakte me eigenlijk helemaal niet uit wat voor plaats ik zou eindigen. Maar als je nu kijkt naar hoe het de laatste jaren gaat en al discussies die er ook in Nederland zijn over wat moeten we überhaupt nog wel aan zo'n songfestival meedoen, want we kunnen dat blijkbaar toch niet. Wat vind jij ervan? Moet misschien een goede volkszanger gaan? Nee, zoals een Anouk, dat is een hele goede keuze. En daar moeten we trouwens niet over zeuren. Ze mogen blij wezen dat zij dat wil überhaupt. Dat is toch niet te vergelijken met iemand als Sineke. Ik wil Sineke niks tekort doen. Maar er staat toch wel iemand die internationaal inderdaad zo naar de dijk kan zetten. En je moet internationaal scoren. Ja. Dus dan moet je niet nationaal bezig wezen. En we zijn veel te lang nationaal bezig geweest met Songfestival. We moeten nu iets doen wat inderdaad... Er staan gewoon artiesten die... Ja, dan denk je van, jezus, wat zijn die goed? Ja, en als je dan... Wat wij dan sturen, dat is te veel Nederlands. En je weet, in Nederland hebben wij geen muziekcultuur. Ja. We hebben alleen de klompendans. Dus ik bedoel... Nou, muziekcultuur, half Volendam kan volgens mij zingen, toch? Ja, maar dat is niet echt een muziekcultuur. Dat zijn we nu... Ik vind het mooi dat het die kant op gaat. Ik vind het heel mooi dat het verschillende kanten op kan gaan, Nederlandstalig gezien. We krijgen weer meer rock, meer popliedjes op Nederlands en weet ik allemaal wat. Maar ik denk niet dat dat nog zo veel zoden aan de dijk kan zetten dat het internationaal waardering kan vinden. Maar noem eens iemand, wie zou er volgend jaar moeten gaan dan? Anouk. Anouk? Ja. Ja, daar is al wat over te doen, hè? Of ze wel of niet zou willen. Ja, het is toch onzin om te zeggen dat ze aan voorrondes mee voldoen. Daar doe je zo'n vrouw groot tekort mee, zo'n superster. Dat ben ik helemaal met je eens. We gaan naar je luisteren. Want daarvoor ben je uiteraard hier. We hebben straks al het nummer gehoord. Dat was je nieuwe single. Heb je me echt nog wel nodig. Nu natuurlijk een gouden oude, zou ik bijna zeggen. Hè? Ja. Leef als een zigeuner. Gaan we dat doen? Oké. Laten we die gaan doen. Oké, prima. Goed. Ga jij alvast gereed staan. Ja. Dan ga ik je nog thuis blij maken met een kleine prijsvraag. U kunt namelijk een advies van styling winnen voor uw woninginrichting ter waarde van €199. Wat moet u daarvoor doen? Ga naar de website van TV Limburg. Dat is www.tvl.nl. Daar kunt u dan klikken op het programma TVL Lifestyle. En daar vindt u alle informatie over deze prijsvraag. Dus een waardeadvies eigenlijk van €199 voor de inrichting van uw huis. Nou, genoeg gepraat. We gaan luisteren naar Leef als een zigeuner. Hier is Henny Thijssen. Denk dan eventjes aan mij. Ze was als een godin, avontuurlijk en mooi. Ze leefde van liefde, van lol en allooi.
Ze had zoveel gehad, toch was ze niets kwijt, zo onbereikbaar. Hey! Ze deed je soms pijn, met het grootste gemak. Alle liefdes die ze zonder blaam met vriendschap verbrak. Ze maakte je kwaad en dan weer zo week, zo onbereikbaar. Hey! Maar je voelde je goed als ze met een lach dansend voor je zorg. Leef als een zigeuner en lach als een clown. Geniet van de momenten, ook al ben je down. Vergeet nu het verleden en lach de toekomst tegemoet. Dat doet je goed. Even weg van de problemen, eventjes met mij alleen. Voel de warmte van mijn liefde door de regenbuien heen. Ik laat jouw zonnetje weer stralen en ben je weer blij. Denk dan eventjes aan mij. Hey! Denk eventjes aan mij, oude plekje apart. Jij proefde van mijn liefde, zei jij, en wees naar je hart. Terwijl je danste en zong. Leef als een zigeuner en lach als een clown. Geniet van de momenten, ook al ben je down. Vergeet nu het verleden en lach de toekomst tegemoet. Dat doet je goed. Even weg van de problemen, eventjes met mij alleen. Voel de warmte van mijn liefde door de regenbuien heen. Ik laat jouw zonnetje weer stralen en ben je weer blij. Denk dan eventjes aan mij. Denk dan eventjes aan mij. Denk dan eventjes aan mij. Ja, leef als een zigeuner, nu al een evergreen. We gaan nog een keertje terug naar onze gemeente van de dag. En dat is vandaag Lanaken. Mensen die van kunst houden, die kunnen ook namelijk daar hun hart gaan ophalen. Die hoeven niet heel Europa door te reizen. Want moderne kunst, die is er ook genoeg in Lanaken. Ik heb even een uitstapje gemaakt over de grens in België, namelijk naar het Oud-Rekum, om een beetje cultuur te proeven. En als ik hier kijk naar al die pandjes om me heen, dan lukt dat al aardig. Maar ja, wie me daar alles over kan vertellen is Guy Franke. En daar ga ik nu naartoe. Hallo Guy. Hey Wendy. Hoi. Fijn u te ontmoeten. Ja, u kunt me alles vertellen over de cultuur hier, heb ik begrepen. Ja, dat klopt. We bevinden ons hier in Oud-Rekum en ik wil u wel wat vertellen over de culturele activiteiten die nog plaatsvinden in de rest van deze zomer, hier in Lanaken. Maar ik ben eigenlijk ook wel benieuwd, want ik zie hier allemaal mooie panden om me heen. Maar waar zijn we nou precies? Wat is dat dit? klopt. Dit is hier het gebouw Daspermolinde. Ja? Ja, het kasteel Daspermolinde. En hier in dit kasteel bevindt zich een heel mooie expositie. Meer bepaald de expositie Manifest Aanwezig. Manifest Aanwezig is een parallel event van de grote kunstbiennale Manifesta 9, die op dit moment plaatsvindt hier in Limburg. Ja. En op deze tentoonstelling kunt u werk zien van internationale kunstenaars, meer bepaald van kunstenaars Ai Weiwei, Chinese kunstenaar, Chinese dissident, en ook van Koen van Mechelen. Maar daarnaast ook nog heel veel schilderijen, sculptuur, foto's, video's, installaties van andere internationale kunstenaars. Maar we hebben nog een andere mooie expositie hier in Rekum.
meer bepaald Tuinen in beeld. Dat is een expositie in een heel mooi park hier in Oud-Rekem. Ja. Het park is sowieso al de moeite waard om te bekijken, maar de tentoonstelling ook. En in dat park vindt u bronzen sculpturen van de Belgisch-Limburgse kunstenaar Leo Kamps. Oh, die staan er echt gewoon in het park en iedereen kan daar vrij toegankelijk ook naartoe? Of hoe Iedereen gaat kan daar vrij toegankelijk naartoe. De expositie in het park loopt tot begin september. De expositie hier in dit gebouw die loopt tot eind september en is elk weekend te bezichtigen. En bij die exposities komen er echte kunstkenners op af of is het gewoon een breed publiek? De exposities, ja, de expositie hier in dit gebouw, dat is natuurlijk hedendaagse kunst. Dat is misschien iets minder toegankelijk, maar toch wel de moeite waard om eens een keer te bekijken. De expositie in het park, dus dat is een zeer toegankelijke expositie. Ook natuurlijk omdat de locatie wat toegankelijker is en je er gewoon lekker kunt zitten in de tuin, neem ik aan. Je kunt er lekker rondwandelen, maar dit gebouw is ook wel de moeite om eens een keer in rond te wandelen. Maar heeft Rekum of Lanaken, want we zitten in de gemeente Lanaken, verder nog iets te bieden? Ja, weet je, de kunstenaar Leo Kamps, die beelden heeft staan in het park, die heeft ook beelden staan in de Waterburg in Pietersum. Okay. En in de Waterburg zijn er niet alleen de beelden van hem te zien, maar zijn er ook regelmatig een aantal aperitiefconcerten. Er is ook nog een straattheaterfestival, namelijk Theater aan de Maas in Herberg. Dat is een klein dorpje dat ligt in de winterbedding van de Maas. Ja. En daar is de tweede of de derde zondag van augustus is daar een openlucht straattheaterfestival met circusacts, muziek, straatanimatie. Dus toch wel de moeite waard om eens een keer te komen bekijken en het is zeer toegankelijk. Nou ja, hopen dat het weer iets beter is. Want volgens mij kunnen we beter naar binnen gaan nu, toch? Ja, ik zou zeggen, kom even mee naar het cultureel centrum in Lanaken en dan geef ik u nog wat informatie over de cultuurprogrammatie van het nieuwe seizoen. Nu bevindt u zich hier op het podium van het cultureel centrum. En de zomeractiviteiten zijn achter de rug. En eind september start hier het nieuwe cultuurseizoen. Rob de Nijs is hier aanwezig. Stef Bos zal er ook zijn. Frank Boeien is er. Dan The Scene. Ken je ze nog? Ja, absoluut. Ja? Dus dit zijn allemaal Nederlandse artiesten die hier op dit podium aanwezig zullen zijn. Dat zijn mooie namen. Dat zijn inderdaad mooie namen. Er is natuurlijk nog veel meer informatie te vertellen. Maar ik stel voor dat ik jou dit brochuurtje geef waar de hele programmatie van het cultureel centrum in staat. Ik kan eens even rustig kijken natuurlijk, hè? Ja, je kunt daar rustig in kijken en ik stel voor dat we dit doen in ons cultuurcafé dat verleden seizoen helemaal heringericht is. Dank u wel. Dank u. Kijk, dat gaat wel smaken, hè? Dat ziet er goed uit. Absoluut. Ja, dat was de laatste reportage vandaag over de gemeente Lanaken. Maar aanstaande maandag in onze uitzending dan nog meer over Lanaken. Want dan komt namelijk de burgemeester hier aanschuiven aan tafel. Dat is niemand minder dan Marino Keulen. En daarnaast hebben we ook aandacht voor Stan Valks, de oud voetbalinternational. Met hem praten we over de Olympische Spelen. En de artiest van die dag is Alwin. Maar ook dit weekend kunt u blijven kijken naar TV Limburg. We blijven ook een klein beetje in België. Want onze collega's van TVL in Hasselt die hebben namelijk al 5 jaar lang het programma Studio TVL. Dat hebben ze gevierd met een mooie grote show met heel veel artiesten. En daar kunt u komend weekend een uitgebreide reportage van zien bij ons hier op de zender. Daarnaast hebben we ook aandacht voor Maastricht. Want we gaan namelijk op zoek naar de beste student van die stad. De studentenverenigingen van Maastricht doen een mooi parcours bij ons in de studio. En daar komt natuurlijk altijd een winnaar uit. En die gaat altijd naar huis met bier natuurlijk. Dus blijf kijken dit weekend naar TV Limburg. En wij zien elkaar maandag weer hier vanaf Center Parcs in Peer. Graag tot dan. Dit programma werd u aangeboden door Center Parcs.